Alle. Dis wat hulle noem duivelsgat. Lekker. Lekker by die see. Daar is die entrance. Kappe lekker aan. Tof. Die sketch om aan te kom. Maar weet, is lekker. Het is prachtig. Als je gaat daarboven. Als beschrijving. Als je mooi kijkt. Also. Dan weet je wie. Enig iets magnificent is, die van hem. Het is lekker met het water. Er komt een beetje water in die grot in. Het is lekker, je is zo af en op kijkt. Maar dan is het duur. Toch wel eens weg. Apparently was hij baie dank als mensen. It's right. Well, it's lekker. It's good formation, rock. Delicious. Allee. Oh. Dat is je boy.